Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het dijstig leven fotografe. Sjen dat ze het hinnemaai. En Hendrik is bekend als jonger van Jitteaser. Zij voeten dadelijk zullen wat hij te lonen komen is. Ik sta hier in Haas en ik ga naar de Willem Barends. Ik wil nog heel vaak langs rijden. Ik ben heel benieuwd wat het is en wat het te zien is. Dus kom op, beginnen. Hartelijk welkom op de Barendswerf. Dank u wel, Lydia. Gerald de Weert. Wat kom ik hier doen? Nou, daar kijken naar het meest spectaculaire herbouwproject van een historisch schip van misschien de laatste 300 jaar. Oké. Het is het schip van Willem Barends, waarmee hij in 1596 een poging deed om via het noorden, via de Poolzee naar China te varen. Dat is een beetje mislukt. Oké. Maar dat schip is daar in het ijs blijven steken en is totaal aan pap gedrukt. Maar we hebben met langdurig onderzoek, echt tientallen jaren, hebben we de vorm van het schip weer gereconstrueerd. Ja? En we zijn het schip nu aan het nabouwen. Oké. Het bijzondere is dat in die tijd waren er geen tekeningen. Die heb ik hier wel. Maar in die tijd kende men dat niet. En ja, we wisten dus ook niet hoe het schip precies in elkaar zat. En daar hebben we dus heel veel gegevens gehaald uit archeologisch onderzoek. In Flevoland, niet zo ver hier vandaan, daar liggen meer dan 300 historische scheepswrakken. En ook restanten van dit soort schepen. Oké. Er komt nog veel meer bovenop, Ja, aan de achterkant. Zeggen, ja, dat gaat nog wel 4 meter hoger. Maar we doen dat net als 400 jaar geleden. Als die onderkant gereed was en kon drijven, dan ging hij het water in. En dan werd die bovenbouw in het water afgetimmerd. Dus dat doen jullie hier ook? Ja, we willen het zo authentiek mogelijk doen. Hoe lang zijn jullie al bezig met dit project? We zijn nu al 6 jaar bezig. En, nog 1 jaartje en dan is het casco klaar. Dat is de planning zo mee. Kan hij het water in? Ja. Nou kijk, dit is een ontwerptekening van hoe het schip gaat worden. Het heeft 2 dekken van voor tot achter. En daar beneden, dat is het ruim voor de lading. Ja? En daar in die tussenruimte tussen die 2 dekken, dat was eigenlijk de leefruimte voor de bemanning. En het materiaal wat jullie allemaal nodig hebben, dat krijgen jullie allemaal? Of hoe? Nou nee, we moeten voor een deel toch wel kopen. Maar we hebben toch in de loop van de jaren heel veel sympathie gewonnen bij bedrijven als Staatsbosbeheer. En die zijn ook in de Drents-Friese Wold bijvoorbeeld, daar moeten soms delen uitgedund worden. Ja. En er moeten ook eiken weg. En daar hebben wij gelukkig dat is wel fijn. gratis van hun dat hout kunnen dat... gebruiken. En als je dat moet kopen, dan waren wij al failliet geweest. Nou, kom verder. Kijk, we staan hier op het zogenaamde overloopdek. Dat was het hoofddek. En hier leefde de bemanning, 17 man. En hier waren ook de openingen in, de geschutpoorten waar de kanonnen stonden. Het is best ruim. Van buiten zou je het niet zeggen. Nou, we zijn nu afgedaald tot het ruim van het schip, waar het bij schepen om gaat, namelijk om een lading te vervoeren. Nou, in deze ruimte van 20 meter lang en 5 meter breed, dat was de ruimte waar de lading in werd gestuwd. Ongelooflijk. Het vind ik dus heel indrukwekkend eigenlijk, want er is hier zoveel te zien. En het is zo in elkaar zetten, het is ongelooflijk eigenlijk. Het is net voor te stellen van de bovenkant dat dit aan de binnenkant zit. Het is echt heel mooi, ja. Vakwerk. We gaan even de pen slaan. Aan jou om nog even stevig in te slaan. Mag ik wel aan die kant? Dat mag. Moet hij er diep in? Ja, sla maar. Oké, prima. Ja, uitstekend.
Maar wat heb ik nu eigenlijk gedaan? Je hebt nu een gat gemaakt waar deze keg in komt. Ja? En die gaan we er dus later inslaan. Op deze manier. En daardoor zet de pen uit en dan zit die muur vast in het hout. Aha, ik snap het. Mooi. Mooi. Toch hebben we meegewerkt aan de Willem Barends. Nog 2000 te gaan. Oh, nou, dan gaan we even door. Wat brengt jullie en al die mensen die eraan meewerken om dit te doen eigenlijk? Voor mijzelf, laat ik daar even mee beginnen, is het echt een soort wetenschappelijk experiment om op de authentieke manier zo'n schip na te bouwen. En er ook later mee te gaan varen om te ontdekken wat de zeileigenschappen zijn. Maar ook voor de hele groep vrijwilligers die hier aan bouwen is het gewoon de uitdaging om zo'n heel bijzonder schip met elkaar klaar te maken. En wat maakt dit schip nou zo bijzonder? Nou, het is wel natuurlijk een oervoorbeeld uit een hele beroemde tijd in onze geschiedenis. Toen Nederland echt aan het ontstaan was als een natie, een economische eenheid. En de welvaart, de Gouden Eeuw die toen ontstaan is voor een heel groot deel afhankelijk geweest van de handel. En die handel ging alleen maar met schepen. Ja. Het waren de technische hulpmiddelen om die welvaart te kunnen verkrijgen. Het is heel oors als een moderne schip natuurlijk. Materiaal binnen oors. En de hecht is binnen al oors. Dus het is een volle, en ik denk, ja, maar Santje Manley ook dat ze hierop zitten. Dus het is een hele wirwar van meesken en van bedrijvigheid. En ik denk dat hier een heel prettige gebeurde. Dat kist wel vielen eigenlijk. Ja. Ik mocht je zien hoe de Willem Barends gebouwd wordt. Op een authentieke manier, zoals het vroeger ook dien is. En dat vond ik heel erg bijzonder. Op een hele mooie manier. En mooi ook dat het alleen maar vrijwilligers gebeurt. Echt een uniek project. En ik zou zeker even een keer komen zien hoe dat hier gebeurt. Dat ben je Balzenjoer, de Hanzestaat, dus je bent de Hanze dagen. En de ridders van Friesland die hebben u Joert uitgenodigd om te zien wat ze al uitspookje op deze mooie dag. Zult je? De heer Van Gelderen, je bent de ridders van Friesland? Dat is correct, heer Riekers. Wij zijn de ridders van Friesland. Ja. En wij jou hier in Bolsward voor de Hansedagen jou een beetje sjocht aan het publiek van hoe er ongeveer in de tijd gaat. Juist. En dat is hartstikke interessant. Dat dacht ik, hè. En dit is nog een goed Fries woord, dit is reenactment. Reenactment is een heel mooi Fries woord. Ja. Ja. Ik ga een harnas daar voor die kleed lezen als de meid was hoest. Een harnas, Een harnas. Dat moet een gekker worden. Ja. Krijg ik een zwart? Ja, ik hoop dat dat een beetje Pasen wordt. Rederikers van Friesia. Nou, dan gaan we omklaaien. Daar komt u nu! Een kat in de zak! Dekleer. Het begin eerder. Dan zal er samen dat denk ik. Zo. Ik krijg net vast. Is het strakker nog? Ja, hartstikke best. Mooi. Oké. Gaat best nog? Ja. Is dit beter? Ja, dat is beter. Wist wat grut. Zeg maar wat tegen te praten nou op tijd, hè? Strakker? Nee. Hoeveel kilo heb ik straks op me heen? Ik denk rond de 30. 30 kilo. En krijg ik een paar zijn hand. Oh, dat gaat goed. Ja, hij strak, knipt hè? toch houden, hè? Hij knipt toch houden. Ik film me direct de hulk. Ik ben direct heel lelijk maatje en barst ik oorlog uit. Nou doen we dit ding voor die keel, om dat te beschermen. Dat hier een half masker of een bed voor. Je rijdt wel zo die helemaal achter, kan vers maatje. Nee, hè. En normaal gesproken zo die half masker tot zo 4 zitten, zo stek net drinken kennen. Maar zo stek net drinken kennen. Dank Als u dat wel. ding zag het weer. Ben je klaar voor? 1, Oh, weer om. 2, weer om. 3, weer om. 4, weer om naar boven. juist. Links van onder. Ja, pak hem eens, joh. 3,
Juist, juist. Je pareert snel. Enrique, Friesland, ren naar de Friesland. Friesland, je hebt Gelder op de grond. Gelder, je hebt onder. Op de arm, juist. Dan omhoog, afkomen naar beneden. Ja, het is warm en dan kan je net bewegen. Zo is erbij. Maar wel leuk. Ik heb mezelf een jongen trouwens. Ik heb flauw idee hoe het is. Zo weer dom en lekker door Noorzel wijzen. Hey, super, ik vind het hartstikke leuk. Ja. Het is sowieso altijd leuk om in de buurt van Noord te kroepen. Door we op zich op podium mee kan. Maar ik heb wel. Ik dacht dat het goed dien had. Dat het heel goed dien had, de techniek heel goed. Dus ik zou zeggen dat de beste man vaker meedoen wil. Wat mij betreft, ja, kan je nog meer het gezicht ervan, maar kan je nog meer de feeling ervoor hebben. En dat we in dit geval wel te plak, zou ik maar zeggen. Dat is nou weer toch net? Ik ben wel weer, ja. Nou, ik heb een klein bruid, het is een mooi, maar een heel mooi warm putje. Hier in Balzert, met de ridders van Friesland. Ik heb weer een mooie dag, Jan.